bad when one thing becomes two. One should not look for anything else in the way of the samurai. It's the same for anything else that is called a way. If one understands things in this manner, he should be able to hear about all ways and be more and more in accord with his own. Iedereen zit zonder dat ze het weten in de Truman Show. Staren op de hemel en de onzichtbare koepelbouw. Zoeten is in donker, weinig worden toevertrouwd. Geen wonder dat we slapen, we zijn allemaal een moe show. Die end van onderdrukking en nu pezen we dat we vriezen. Omdat we zelf kunnen bepalen wat dan we zien op televisie. Maar de media, de moderne rattenvanger van Hamel, is hier juist om voor iedereen blindelings te verzamelen. Angst en verdriet kun je verspreiden via kabels. Dus dat doe je, je verkoopt je medemeisje liever fabels aan de waarheid. Of voor de waarheid willen ze niet betalen. Meisjes worden juist nog maar aangesproken door reclame. Alles is gefotoshopt en digitaal veranderd. Volgens je beelden van de wereld maken al de meisjes angsten. We kruipen achter maskers, want dat zal voelen we zo beter. Maar de mensen erachter zit te veel gefocust op gebreken. Niemand moet me zeggen wat ik wel en niet kunt worden. Want ik zin al zoveel meer en er zit nog zoveel verborgen. Ik vecht niet voor het wien die niet zo vechten voel ik. Ik vecht voor mijn recht voor recht te zeggen wat dat in me zit. We zijn allemaal een doel in de cultuur van de verdwaling. De logica ontbreekt er dus we vluchten in verslaving. Miscommunicatie tussen mensen en het sociaal systeem is de verklaring waarom dat de toeren is een babel. We zijn allemaal een doel in de cultuur van de verdwaling. De logica ontbreekt er dus we vluchten in verslaving. Miscommunicatie tussen mensen en het sociaal systeem is een verklaring waarom dat de toeren is een babel. Het leven is verwarrend, ik weet niet wat te kiezen. Dit moet juist uit je geduld, dat je het kunt verliezen. Je moet afstaan of zien voor een beetje te genieten. Meeste zeer veroorzaak je bij geliefden. De maatschappij het woord van Damocles boven de bank, er komt geen einde aan. De dagelijkse krachtmeeting tussen David en Goliath. De waarheid loopt de wind op door de straten van de grote stad. Al een moment kan mis van en te zitten wal in de oorlog vast. Reclames lieten onschuldig, wijst dat de onderliggende gedachte kwaadaardig vermenigvuldigt. Jupiler, mannen weten waarom. Maar als ze vragen waarom, heb je serieuze vragen, blijf je het antwoord schuldig. Nutteloze informatie on me bij, like souvenirs. Maar dingen die net belangrijk zijn, dan doen we niet. En allemaal zo het toch een beetje moe zonder ze wat meer naar binnen kwam en niet verslaafd aan de computer zijn. Woon 2 seconden stilte. Voor de meisjes die moet leven in de kelte. De winter duurt te lange, de opvangzussen vuil, maar wie er vuil dus leven met de dagelijkse flauwekul. We hebben nul, hoeveel erger dat kan zijn dan dat al is. Maar ook niet oppassen hoe dat we bezig zijn te lopen mis. Ze maken het dus niet makkelijk, maar wie er en de keuze. Ze kunnen dus niet verplichten voor te lopen met de meute. Dus zat je iPhone dus liggen en zet je laptop of spreken of in het park wedden dat super gezellig wordt. We hebben nooit aan al die nieuwe technologische facetten, maar aan diep hangen in ons leven psychologische gesprekken. Een goed balans vindt tussen serieus en lekker luchtig. Een kans voor je leven aan te pakken, lekker luchten. Dus dat je niet manipuleren door de grote massa. En zit eerlijk met jezelf en trekt lessen uit je karma. Kijkt in de spiegel en dan wordt hij soms zo mis zit. Dat leven ups en downs bevat, maar dat gewoon de rit is. Soms moet je zelf warmte verspreiden op kille dagen. Nou je zagen lik wil, dan is het moeilijk voor verschil te maken. We zijn allemaal een doel in de cultuur van de verdwaling. De logica ontbreekt er dus we vluchten in verslaving. Miscommunicatie tussen mensen en het sociaal systeem is de verklaring waarom dat de toeren is een babel. We zijn allemaal een doel in de cultuur van de verdwaling. De logica ontbreekt er dus we vluchten in verslaving. Miscommunicatie tussen mensen en het sociaal systeem is de verklaring waarom dat de toeren is een babel.